Voor het musicalproject Jane Eyre sloegen Cultuurcentrum Ter Veste, de Muziekacademie en de Beverse Verenigingen de handen in elkaar. De artistieke motor van het project is Cultuurcentrum Ter Veste. Zij ondersteunen op vlak van infrastructuur, logistiek, administratie en promotie. De academie stelde haar lokalen ter beschikking voor de repetities, zorgde voor muzikanten en coördineerde de zangcoaching. Het lokale verenigingsleven werd van bij de start aangespoord om mee te werken aan de musical. De toneelkringen stonden mee aan de wieg van het project en bepaalden mee de keuze van de regisseur en van het stuk. Ook de liefhebbers die niet in een vereniging zitten, werden aangesproken om mee te doen aan de audities. Dit leverde heel wat verborgen talent op. Meer dan 120 mensen solliciteerden voor een rol. Op basis van audities koos een jury de verschillende spelers en muzikanten. Er werd een dubbele cast gekozen om zoveel mogelijk mensen te laten deelnemen. Het resultaat werd een reeks van 11 kwalitatief hoogstaande voorstellingen met amateurs, studenten en zelfs kinderen. Ze werden begeleid door een ploeg van professioneel geëngageerde medewerkers. De muziek werd gespeeld door leerkrachten-muzikanten van de academie. De groep werd aangevuld met andere professionele muzikanten. Dit zorgde voor een fijne mix van amateurs en professionals. De muzikale leiding werd verzorgd door Danny de Doppeleer. Hij is dirigent en leerkracht aan de academie. De acteurs zonder muziekervaring kregen professionele zangcoaching. Hiervoor zorgden leerkrachten van de muziekacademie Anne Engels voor zang en Christine Truijes voor pianobegeleiding. Het was niet altijd evident om de musical te maken. Het waren namelijk allemaal vrijwilligers met elk hun eigen inzet, ambitie en talent. De Beverse verenigingen beleefden iets unieks tijdens de repetities. Zo leerden ze werken met elkaar, het cultuurcentrum en de muziekacademie. Ze leerden deel uitmaken van een productie met professionele medewerkers. Ze leerden nieuwe leden te recruteren onder de deelnemers. En, heel belangrijk, ze leerden mensen kennen met dezelfde interesses. Deze droom realiseren dat oversteeg de gewone werking van het cultuurcentrum. Zowel financieel als naar inzet van personeel werd hier zwaar geïnvesteerd. Zo moest er extra technisch personeel ingezet worden, zoals een professioneel geluidsmixer. Het podium van de Schouwburg bleek te klein voor het decor met de volledige cast en de muzikanten. En de ruimte werd uitgebreid met een polyvalente zaal in de buurt, waar de muzikanten alle voorstellingen speelden. Een aantal belangrijke factoren lagen aan de basis voor het succes van deze spraakmakende musical met amateurkunstenaars in de hoofdrol. Eerst en vooral was er de verbluffende gemeenschapsvorming. Beveren maakte door Jane Eyre van het dorp een hechte groep van mensen met een grenzeloze, maandenlange inzet en een overweldigend enthousiasme. Het resultaat van die gemeenschapsvorming was verbluffend. Ook de fuif en het dankmoment achteraf bevestigden dat. De deelnemers zelf spraken van een onvergetelijke ervaring. Velen onder hen kregen de smaak zo te pakken dat ze zich daarna aansloten bij een vereniging of een groep. Uiteraard vraagt een co-productie als deze om centen. Dankzij de financiële investering van de gemeente Beveren, diverse sponsors en de provincie Oost-Vlaanderen had dit project dan ook voldoende slaagkansen. Jane Eyre werd een musical van hoogstaande artistieke kwaliteit. Dit kon dankzij een professionele omkadering met professionele muzikanten, een regisseur die ook de musical vertaalde, twee vrijwilligers regieassistentes, zangcoachen en de inzet van het personeel van de academie en het cultuurcentrum. Bij het maken van de kostuums werden heel wat vrijwilligers ingeschakeld. En dit onder leiding van Annemie de Maaier, die kostuumontwerpster en lid van Muzaar is. Een groot deel van de kostuums werd zelf gemaakt door een ploeg enthousiaste vrijwilligers. Omdat er een dubbele cast was, betekende dat ook telkens twee Victoriaanse jurken voor de hoofdpersonages. De basiskleding voor de mannen werd hoofdzakelijk gehuurd. De kostuums, die speciaal ontworpen werden voor de musical, worden nu nog ter beschikking gesteld aan de Beverse jeugd- en cultuurverenigingen en de academie. Hiervoor werd een speciale catalogus opgesteld. Ook uit het decor werden na de productie stukken bewaard en aan de toneelverenigingen ter beschikking gesteld. Voor de decorploeg werd ruimte gehuurd om het materiaal te stapelen en eraan te werken.
De vele trappen die geïntegreerd werden in het decor werden door leerlingen van het GTI gemaakt onder leiding van hun leerkrachten en binnen het lesprogramma. Door zoveel mogelijk diensten en verenigingen te betrekken, zoals de scholen en de bevolking in de brede lagen, werd er geprobeerd om zoveel mogelijk mensen te bereiken. Speciale aandacht was er voor mensen die weinig of niet naar het cultuurcentrum kwamen. De prijs voor een zitje tijdens de voorstellingen werd dan ook bewust democratisch gehouden om iedereen de kans te geven te participeren. Enkele cijfers die dit illustreren? 4.430 bezoekers kwamen naar de musical. Meer dan 130 medewerkers zetten zich gedurende ongeveer 1 jaar in. Er zijn redelijk wat jonge mensen bereikt. 447 tickets werden verkocht aan min 26-jarigen. Jane Eyre was meer dan de musical alleen. Het ging vooral om het kluwen er rond. Naast de musical was er de voorleesmarathon. Hier werden medewerkers en vrijwilligers gestimuleerd om delen van het boek te komen voorlezen. Zo leerden ze de tijdsgeest kennen. Daarnaast was er een filmmarathon, een theeceremonie en zoveel meer. Een lesmop werd speciaal ontwikkeld voor de scholen en zelfs de Beverse horecazaken deden hun best om een authentieke Engelse high tea aan te bieden.